Ik ben klankschalen aan het spelen. En dat zijn allemaal schalen die zijn gemaakt van kwartskristal. Ik geef dan zeg maar meditatieve concerten. En dat is een heel mooi geheel van klanken. En mensen raken daardoor ontspannen, hebben het gevoel van dat ze het leven eigenlijk weer wat beter aankunnen. Er komt inderdaad wel aardig daarnaast van die muziek. Ja, dat klopt, ja. Dat hoor ik ook altijd terug van mensen. Ik geef nou zo ongeveer 30 jaar geef ik deze concerten of workshops. Soms komen mensen gewoon binnen die hebben nog nooit van klankschalen gehoord en zeggen dan ook van ik weet niet wat ik er bij mij moet voorstellen. En ik zeg, geeft helemaal niks. Ga maar lekker liggen of zitten. Mensen kunnen ook zitten. En dan bij de eerste klanken, dan krijg ik later terug te horen van het was alsof alles van me afviel. Dan sla je dus zo'n schaal aan en eigenlijk is een klank is trilling, is vibratie. Dat kan ik je straks nog wel even laten zien. En die vibratie, of die klank met die vibratie, dat gaat eigenlijk naar je lichaamsdeel toe waar spanning zit. Klanken is eigenlijk een soort natuurlijke ondersteuning in een heel proces van de mens. Maar kijk, ik draai die schaal aan en op een gegeven moment dan zie je in het water trilling. En ons lichaam bestaat ook uit 80% uit water. Dus als ik die klanken doe, dan trilt het ook in het lichaam. Het klinkt ik wel een beetje zweverig. Ja, dat zeggen heel vaak mensen. En ik kan me dat ook wel voorstellen, want wie gelooft het nou van dat die klanken dan naar je lichaam toe gaan? Ja, dat is een hele goede vraag. En weet je, ik ben zelf een hele nuchtere boerendochter. Zo ben ik vroeger grootgebracht. Ik moest koeien melken, ik moest op het land werken. En dan kom ik ineens bij klankschalen terecht. Heb ik nooit kunnen bedenken hoor, dat ik dat zou kunnen doen. Maar op een gegeven moment, toen hoorde ik op de radio kristallen klankschalen. En toen dacht ik van, dat is het. Dat raakte me gewoon in mijn hart, die klanken. Van de radio alleen al. Een paar weken geleden had ik hier in Appelscha een mevrouw en ze zei, ik kan me zo lekker ontspannen in die klanken. Ze zei, het is net alsof ik in een klankbedje lig. En dan is dat misschien zweverig, maar als mensen dat aan mij teruggeven, zonder dat ze eigenlijk maar verwachten wat ze zouden kunnen verwachten, dan is dat genoeg voor mij.